Gisteren is Defensie gevraagd om te ondersteunen bij het nablussen van de brand, de bosbrand hier op de heide. Daarvoor heeft Defensie standaard mensen op 8 uur en op 24 uur notice to move staan. Daarvan is een deel vanochtend om 6 uur begonnen. Het tweede deel daarvan is vandaag om 12 uur hier begonnen op de heide met 100 mensen. Een genietank om wegen door boscomplexen te maken en brandgangen. En een bielaadschop om dat te ondersteunen. Vanochtend is rond 6 uur zijn de eerste defensiemedewerkers binnengekomen. De liaison, daar hebben wij afspraken mee gemaakt hoe dat we de brandbestrijding, zeg maar, de ondergrondse humuslagen aan wilden gaan pakken. De defensiemedewerkers zijn gekomen met heel veel schoppen, vuurzwepen. En die hebben we gekoppeld aan onze tankauto's-spuiten, zodat ze gezamenlijk op konden treden. De brandhaarden opsporen, openleggen. En dat de brandweer ze af kon blussen met de tankauto's-spuiten met water. De samenwerking verloopt erg goed. Er worden flinke vorderingen gemaakt. En ja, de mensen die sluiten één op één op elkaar aan. Het is een mooi gezicht om te zien hoe deze samenwerking op dit moment verloopt.